is zaterdag, het is vroeg, de zon schijnt, maar het regent. En niet zo'n klein beetje. En dat betekent dat het binnen lekt. En dat ik aan deze kant het dak op moet om de latten te bevestigen en de pannen. Maar de dakgoot ook, want dan hou ik die lekkage tegen. Maar gisteravond had ik nog een leuke ontmoeting met mijn Zeeuwse collega's bij Toonbil. Voor de Zeeuwse kunsten ben ik vanavond hier. Het was een samenkomst van Zeeuwse kunstenaars. Al deze kunstenaars die eerder deelgenomen hadden aan de boulevard van schoonheid en troost. En we zijn aan het kijken of we nou niet zelf tot een initiatief kunnen komen vanuit de kunstwereld en niet van bovenaf. Hier in het Zeeuwse leven een heleboel kunstenaars die net als ik de rust en de ruimte opzochten. En met elkaar kun je dus gewoon toch nog wel het een en ander bereiken. Daar ga ik de komende tijd ook wat meer aandacht aan besteden. Maar voorlopig gaat mijn aandacht vooral hier naar uit. Het is nu 2:15 en ik heb nog maar 2 latjes aan kunnen brengen. Zo erg is het. Veel heb ik niet kunnen doen vandaag. Ik heb wel 4 latten aan kunnen brengen en een dakgoot. En die dakgoot die helpt om het water een beetje af te voeren. Dus mijn ergste lekkage is nou wel verholpen. De Rayburn staat aan. Het is hier lekker behagelijk. Dat is nog iets. Het is nog een beetje te vroeg om met het eten te beginnen. Maar ik ben echt gestopt met buiten werken, want dit is werkelijk geen doen.